Nou, in het kader van de armoedeagenda is er besloten per 1 januari een aantal maatregelen te nemen om de positie op de eilanden van mensen te verbeteren. Dat heeft 2 kanten. Dus aan de ene kant willen we de inkomenssituatie verbeteren en tegelijkertijd de kosten van het levensonderhoud te verlagen. Nou, dit is een van de maatregelen die is genomen om ervoor te zorgen dat mensen meer koopkracht hebben, dus elke maand meer geld krijgen. De staatssecretaris van Sociale Zaken en Werkgelegenheid heeft bepaald dat het wettelijk minimumloon met 5% omhoog gaat. En ook de uitkeringen volgen dat percentage. Alleen als je dat doet, dan is het risico dat het voor werkgevers duurder wordt en dat die kosten worden doorberekend aan de consument. Dus dan wordt het leven op de eilanden nog duurder dan het al is. Nou, om ervoor te zorgen dat de lonen kunnen stijgen en de uitkeringen kunnen stijgen zonder dat de kosten oplopen, heeft Den Haag gezegd, nou dan gaat er 5% van de werkgeverspremies af, zodat het zo neutraal mogelijk is voor de werkgevers. En de mensen kunnen profiteren van meer geld zonder dat de kosten omhoog gaan. Dit is natuurlijk niet verplicht. Dat is deels waar, deels niet waar. Daar waar het om een minimumloon gaat, dat is verplicht loon dat je moet betalen. Dus daar mag je niet onderbetalen. Nou, de uitkeringen die verzorgt de SZW zelf, dus die stijgen ook mee. Maar daar waar mensen meer verdienen dan het minimumloon, dan dalen wel de werkgeverslasten. Het is ook de bedoeling dat de werkgevers dat geld gebruiken om de inkomenspositie van medewerkers te verbeteren. Alleen SZW kan dat niet afdwingen. Dat was een beetje het lastige toen deze maatregel werd bedacht. Want het wettelijk minimumloon, dat kan SZW vaststellen. Nou, als je zegt dat gaat met 5% omhoog en je doet verder niks, dan wordt het leven duurder. Dus we hebben gezegd, wat kunnen we doen? Nou, de werkgeverspremies verlagen. We gaan er ook vanuit dat daar waar boven het wettelijk minimumloon wordt verdiend, de werkgevers ook dat doorberekenen naar hun medewerkers. Kunnen we niet afdwingen. Maar de staatssecretaris heeft dat al gedaan, maar ik herhaal dat hier. Ik wil wel uitdrukkelijk beroep doen op de werkgevers om deze maatregel niet te gebruiken om het geld in eigen zak te steken, maar om het te gebruiken daar waar het voor bedoeld is. Namelijk ervoor te zorgen dat de mensen op de eilanden die werken daadwerkelijk meer te besteden hebben. Is er een systeem van controle voor deze bij mensen die hogere salarissen hebben? Misschien volgende jaar of zoiets? Nou, in ieder geval, de staatssecretaris heeft ook al alle werkgevers opgeroepen dat te doen. Ik zie op dit moment dat het per eiland nog een beetje verschilt. Op Saba is bijvoorbeeld het bestuurscollege in gesprek gegaan met de werkgevers hierover. Maar maatregelen moeten nog ingaan natuurlijk. Daar is dat aan de orde. Op Bonaire hebben we nu sinds kort een centrale dialoog. Nou, dat is ook een plek waar werkgevers en overheid, lokale overheid, met elkaar spreken. Dus het zal wel aan bod komen. Wij zullen in ieder geval wel kijken wat er gebeurt en of het wordt doorvertaald zoals de bedoeling is. Als dat niet zo is, dan kunnen wij niet direct maatregelen nemen of dat soort dingen. Maar het bepaalt natuurlijk wel ook naar de toekomst toe of dit soort dingen wel of niet voor herhaling vatbaar zijn.